Hi, hallo, hoe gaan het? Ek is alright man en self. Klaar nie, man. Ja, sê man Die nie. skaars, waar is so skaars? Ja, ek was besig met ander goed te gewees. Ek koop is regte goede. Ja, nee, definitief, dit is regte goed, ja. Hoor jy soos my, ek vraag, ja, vir my iets so R100 asseblief, man. Ja. Rantie. Ek is nou al 'n hele tyd nou al wat ek hier weet. Krap aan jou sakke, man. Die ses maar reg nee vir my. Hier, die goede wat ek mee besig gewees, ek het werk gesoek. Okay. Ek is nou 'n hele tyd wat ek hier werk, maar ek is reeds op soek na Melissa man. Melissa sê hier nie. Yes, jong. Maar antie weet nie wanneer gaan sy terug wees ook nie. Ek weet nie. Ek weet niks van haar Raffie. Mami, wie was hy by die dier nou gewees? Hoekom nie kom kykie? Want hy was bezig om te chatten op Facebook. So what? Ok, mami, en dis nie nodig om so rauw te wees. So wie was het? As een van die patspa jongens van jou. Een van hulle. Wie Ja. van praat, mami? Ek Ek is sê- allemaal weg al klaar gejaag. Ek wat vra vir my nie R100, jy sê vir my nee. Ai nee, Ek kan nie my stoel kom warm sit nie. dat kan nie so aangaan nie. Ek kan nie elke week die mense wil weer jaag wie in te kom nie. So jy vat jy kyk vir iemand reg wat geld het men wat kan karre het al die goede. Maar mami, dit gaan ons nog gebeur. Maar jy jaag hulle dan self weg, want jy bly vra vir geld. Nie aanhou nie. As mos aanhou aan die ene wat ek vra by. So mami, insult my nou eintlik. Whatever. Jo, dan gaan ek, as het maar so aangaan, dan moet jy maar vir jou man kry, dan gaan ek nie meer wat. Wat moet ek maak met 'n man? Wat moet ek dan maak met 'n man as jy hulle gaan wegjaag? Ek gaan van my water gaan skiet. Gaan soveel blyplek aan 'n blyplek ook. Hi. Jo, ek is moeg, jong. Middag, mama. Middag. Nog van wat? Nee, mama is bezig. Ek sien daar weer 'n nuwe kar, 'n nuwe gesiggie. That's alright, baby. Want dis moest al wat jy wil hê, nee. So, gaan ek 200 rand vir die 300 rand. Moet jy nog vra wie is dit? Dankie. Wanneer toe jaag jy om moet weg. Dankie tog. Jy kon nie 'n beter ding gedoen nie. Maar daai geld gaan sorg jy kan eet, daai geld kos my die geld met my Nee, skuld maar gaan my betaal. naals. Gaan natuurlijk my naals in horrible. Dis my naals te doen. Die geld my skuld betaal. So ek moet vir jou skuld betaal. Ek moet vir jou neem en maak en gaan uit die huis uit trek. Die keer gaan nie hy en ook weer jaag. O, ek sal so bly wees as jy gaan. Nee, joh. Dan kom stop die karre minder by my plek. Piet Koos Gert en net wie ook al. Nou sy ma se kom bly gee die geld terug en ek het terug vir hom gee. Nooit 200 so. Nou ja, my ma gaan om respek as hy kom. Jy ken nog nie vir my nie. Jy sal sien ons nie gevry man iets my Die sien. man, my ma, man, as pas nou alles oor is, mos nog gelukkig, nee. Met hier ben min geld. Dus het doet de man alweer. Ik moet naar de firma, ik moest nog iets kopen met mijn geld. Nee, is fyn. Maar jy gaan nie weer vir my deur kom stop nie. Oh, ik weet niet meer met die ma van mij. Ek maak nie so grap as ek vir jou so sê nie. Jy wil klaar slim al voor die next bitch. Joh. Het is gevaarlijk, auntie, jongen. Dit is reg as ek gevaarlik is. Weet je, hoe gaan jij je schoonma zien? 'n Sondag 'n nuwe geseg, volgende week is 'n nuwe bly 'n nuwe gesegde. Jy sies man. Nee, man, mijn mama. Maar die ene ga ik houden. Oh ja, mijn moest die ene weer daarom. Nee, ek is worry van jou nie en van wie ondersteun vir wie nie. Maar hulle is dit vir maak, maar mijn oudheid om te gaan, je wacht, ik weet Wie het niet. betaal die dak? Mijn ma, ik verstaan. Maar je moest nog krijgen waar je voor gegeven hebt. Dat is al wat je weer gegeven hebt. Volgende keer vra jy meer.
Hoe kan je maken hoor, wat zei? Maar moet ook nog niet om op weer zeggen. Ik zal zien. Zo. De goed wat ik monteer gaan met die auntie. Ik ga mijn naals gaan doen nu. Hoor ik er niet naar nou. Waar je nou weer die goed hoor. Maar ja. Ze praat Ja, die man de kar. hoor jij. Maar ik heb een beetje lekker mijn takeaways. Jij? En dan heb ik wat dieren maken. Nee, vraag. Wat ik is er in mijn licht. Leer ik wat ik op eerste keer met jou. Nee, maar ik wil niet verkeerd leren doen. Dat is ook niet echt over. Wow, wacht. Hold your face, please. Dan jij gaat niet jou ook includen, soms zo lekker gaan jullie gaan jou niet. Nee, maar dat is verkeerd. Ik ga niet samen met mij. Wat is verkeerd? Wil jij om dat Maar wil niet? je niet lekker taai nemen? Dat gaat niet over een lekker taai nemen. Dat gaat over jullie. Hoe die man gebruikt. Laat ook die richting man. Wat gebruik wat? Ik ga naar mij wil gebruiken voor Jij zijn al die boyfriends. Als ja, wie heeft een boyfriend? Dit is Zij boring. blijft boring. Jesus. Maar anyway, wat kan ik Guys, dit is mooie verhouding niet zo nee. Ons gaan nog niet strijden dit. Wat ik ga vragen, wees dan vandaan bij haar. Ik moet een Ik lekker weet, was jij is mij. Ja, wat dan nou niet gaan nemen? Zie, ik wil niet deel is van zelf. Ik ben niet because hij is verkeerd. Zij blijft boring. Die kan Ja. dan. Ik laat het aan jullie verkeerd, maar goed dan niet. Zo jullie kunnen alleen gaan. Ik is fijn. Dit is kleding van zijn vriend. Ik heb het baan niet. Ach, sorry. Ik blijf boring. Is het niet spijt dat ik niet op jou? Ik blijf boring. Binne! Hello, is Jason Maskini. Jason? Jason, is iemand voor jou? Hallo. Hello. Wat gaan we met jou? Fine, baby, en jij? Ik zal rijden. Ja, maar verder, hoe gaat het met jou vandaag? Ja, ik zal rijden. Zie wat zie je? Ik wil je nog bij je praten, man. Ik wil je niet iets gevraagd. Don't you want to borrow me some money for the week, please? Dan waren we Ik is jammer, want mijn maas heeft niet jazz veel. Heeft je hem kan? Thank you, man. See you, nee. Oké Gaan dan. ze maar nou lopen. Dat is alright. Oké, bye. Zing op jou hoor. En is hij weg, Jade? Is maar nog net gelopen. Oh, oké. En ik was nog bezig om die achterstof tussen huis te inkom. Kijk, die mensen moet komen naar huis. Veel is, die mensen is bezig om schoon te maken. Dus zeg maar. Jade, wie is die meisje? Nee, het allemaal nou is dat niet mama. Jenna, Jade. Zie je gebruik je meisjes, jong? Nee, wat praat je maar dan nog? Elke keer, Jade, is er run over. Die meisjes kom en dan zoek hulle geld. En morgen, dan voel je slecht, want dan sien je die meisjes met ander ouens. Ik hoor me. Wanneer gaan je weer? Ik hoor wat mijn ma zegt. Jy moet 'n ordentlike meisie vir jou kry. Iemand wat vir jou gaan waardeer, omdat jy haar boyfriend is. Ik hoor wat mijn Nee, ma zegt. die losvoetersie. Ik hoor wat mijn ma zegt. So jy opbou. 'n Mens, 'n vrou vra nie meer man geld nie. Jy moet vir aanbied. En as jy eendag so 'n vrou gaan meet, nee, dan gaan dit die regte vrou is vir jou. Zo waar mijn ma. Jy vir mense te beetje nie. Dat is recht Okay, ek gaan maar nog aan die kamer gaan skoonmaak van sy so maar nou gedisturb hier binne. Ja. Zo, mijn ma is zo omgekrapt. Nee man, ek as jy's my kind, jy's my kind. Ja, ik was wat zo man. Maar je geniet er man. Geniet er man. Ik was zo blij dat je maakt. Jij is boring, maar zo wil je eens vanavond zitten geleden. Deze reden. Boring. Ja. Kijk je man. Kom bij je, zo bij
Dank ook wel voor mij. Die gaat zo in laten komen. Ik ben niet veel maar dat is laatste. Maar die moet is zo verleuk. Hello baby, work for you? Die moet ook merchant. Good for you man. Yeah. Work for you man. Gewoon gaan. Nou, niet meer. Hello girl. Hallo. Ik zie je met een paar vrienden. Ja, wacht ook. Kan ik een beetje deze krijgen alsjeblieft? Eindelijk. Want speel glad niet om. Ja, Ja, zelf. Wat is je naam? Mijn naam is Kyren. Kyren met een K. Ja, Oké. Weet je kennen Kyren? hij is Hoor je wel. me? Wil je bij ons komen blokken? Jalla. Ja. Tussen ik en die girls. Ja. Oké, maar ik heb de oude in. Het zal een nice zijn om te Nee doen. man, raak ontslagen naar jongen. Ja, maar. Of wil je Papper. ooit Maar dit naartoe? klonk dobby en dat is meer van Ja, maar je nog voor ons hij klaargekomen. Ons gaan nog kopen. We gaan nog goed. We gaan die tafel vol maken om blokken bij ons. Het is zo mooi niet, maar ik ga naar horen bij mijn calls en dan gaan we ons kijken en ons misschien plan maken. Ja, gaan horen. Dat is recht Oké, zo. maar we nou niet oormaken, nee. Maar waarom? Geef hem stil. Ons heeft altijd tijd voor die goed, hoe bedoel je? Wat is dan willen sorry? Kom zo. So, hi guys, boy, ons moet Anaman Dutch. In mijn alle complot, alle de Jägermeister. Ik zie hem. Ja, maar dan moet ik zo dit dan weer omlos. Ons gaan dit lang aan te vat. Ja, weer. Ja. Maar ik heb niet geld. Ik moest nog geld voor de Kijk hier, het amper zal ik eraan te doen. Als je dan Dan moet nog blokken zo. sim jij guys. Wat van hem? Mijn oom eerlijk. Hallo wel eens van aankomst, maar hallo lijkt die van je net als van jou is het niet. Wat zijn alle problemen? Ja, wat zijn alle problemen? Als mijn oom peper dat ze boter maken en om de goals en ik chan. Dan ben ik dat veel moois te gaan. Hoe komt daar niet weer? Ik ja niet weer. Zo, wij willen in gaan. Nee, maar ik wil goed vragen. Ik wil dat het staan. Hou die mee voor mij via oren. Als kies. Alsjeblieft, ik ga het Dat niet voor haar zo. Ik los met drang zo. Ik ga die faxen. Is jammer. Los met twee. Hello, hello. Ja, hij is weer hier te zien man. Yes, like. Zo pas. Hoi. What's up? Ja, maar. Right? Ja. Ja, maar was de alle tijd weg, jongen. Ik kan het daar troek alles geweest doen. Hij heeft niet lekker werk geweest. Ja, maar. Ja, is nog iets om te vertellen van mij. Ik ben het slechter voor. Maar ja, maar was recht. En ik is wel jammer, Jay. Weet je wat? Maar ik is blij dat je het nou gezien gebeur, nee? Hoe hij te dieper in dat is. Ja, is goed. Meisjes stellen mensen te leer. Meisjes maar zo jong, maar Ja, so jy so. gaan nou baie meisjes nie. Maar jy gaan net versigtig is, verstaan jy? En vir al die meisjes wat net geld soek, miskien as hulle begin geld vra nie. Ja. En jy weet daar's terwylig ja so. As iets agter dit. Yes. Sien jy? So ag, jy gaan nog baie meet, nee? Maar net maar. versigtig is. Dankie En man, ek is bly jy het nou al gesien man, voor dit 'n dieper ding was. Amper, ja. Dankie man. Hy nou gaan lê. Ja, Ja, sy. ik je moe van. Ja, maak nog my tee eerst voor je gaan lees asseblief man. Kom maar. Dankie baby.